Want jullie hebben een vaste klas. En wat gebeurt hier? Hier wordt techniekles gegeven. We hebben keuze werktijduren en dan kun je voor een vak waar je niet zo goed voor staat, kun je kiezen. Het is eigenlijk om je te helpen bij het stimuleren bij een vak waar je niet zo goed in bent. Maar als je goed voor vakken staat, kun je ook talent in kiezen. En dat is zoals muziek, drama, gym, van alles eigenlijk. Nou, ik hoorde dat Daantje nu zo'n les is aan het volgen, muziekles. 1, 2. Ga je brugklasdag. Dan ga je eerst een stuk wandelen in het zuiden van Limburg. En daarna ga je, mag je kiezen tussen zwemmen of schaatsen. In het derde ga je naar Italië, dan ga je naar het Gardameer eigenlijk. En in het vierde ga je naar, mag je kiezen tussen Londen en Berlijn. En als je de sportstroom zou kiezen, dan zou je in het vijfde ook nog naar Oostenrijk op de vakantie kunnen. Yes, genoeg te doen, ja. Ja. Het voortgezet onderwijs is niet alleen maar leren uit boeken. Dit is de plek waar leerlingen hun meeste tijd doorbrengen en opgroeien. Het vraagt een soort school dat meer rekening houdt met de vraag en de noden die van de ouders uitkomen, vanuit de maatschappij en natuurlijk ook vanuit de leerlingen. En hoe werkt deze vorm van onderwijs nou in de praktijk? Het begint meestal bij de reguliere les met 10 tot 15 minuten instructie in de instructieruimte. Daarna gaan de leerlingen naar de verwerkingsruimte. En in die verwerkingsruimte kunnen ze of individueel of in groep de opgedane leerstof verder verwerken en uitdiepen. Nu, de verwerkingsruimte biedt ook nog de mogelijkheid om achteraf extra uitleg te geven aan een kleine groep leerlingen of verdieping aan te bieden aan de leerlingen. Hey, Jess, teamleider. En wat is er nou zo bijzonder aan deze wetenschap en technologieklas? Wetenschap en technologie wordt gegeven in het funderend onderwijs. Dus dat is vanaf de kleutergroep in het basisonderwijs tot en met de onderbouw van het voortgezet onderwijs. En het mooie is ook dat het is een samenwerking tussen het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs. Dus we staan hier in één lokaal.